Gegroet iedereen. De voorlaatste dag van onze online bedevaart. Gisteren mochten we al een mooie viering meemaken en vandaag breien we er graag nog een vervolg aan met de lichtprocessie. De pandemie heeft onze bewegingsruimte sterk ingeperkt de voorbije maanden. Niet alleen die van ons, maar ook van mensen over heel de wereld. Maria nodigt ons uit om wereldburgers te zijn. In Lourdes kom je heel de wereld tegen. En hier in Banneux heeft Maria gezegd, deze bron is voorgehouden voor alle naties, voor alle mensen. Wij willen jullie vanuit Banneux uitnodigen om mee op weg te gaan en te kijken naar de wereld. Maria nodigt ons uit om te bidden, om te leven verbonden met alle mensen, omdat ze door Jezus en zijn blijde boodschap broeders en zusters zijn van elkaar, van elk mens, met een voorkeursliefde voor de kleine, onaanzienlijke, arme en zieke mens. Het licht van Bethlehem, het vredeslicht, vertrok de eerste zondag van de Advent vanuit het Heilig Land en reisde langs vele groepen over de hele wereld. In ons bisdom ontving onze bisschop als eerste het licht. Het licht van Bethlehem wordt verspreid als symbool van vrede, als beeld van hoop, als teken dat Jezus het licht voor de wereld is. Het licht vond haar plek in vele kerken, voorzieningen, verenigingen, gemeenschappen en ook bij veel mensen thuis. In verbondenheid met de velen die in de afgelopen kerstperiode en sindsdien het licht ontvangen hebben, willen wij nu met dit licht bidden voor de noden van de kerk en de wereld. We hebben dat licht hier in Bethlehem bij de kandelaar in de boodschapskapel gezet, waar de vredeskaars der naties staat. Mogen dit licht vandaag hier op vele bijzondere plekken bij de kapelletjes op het domein een plaats krijgen, zodat het licht kan geven aan alle bedevaarders, die digitaal of fysiek met ons en met Maria en haar zoon Jezus verbonden zijn. Laten we samen bidden en het licht uitdragen. Dit kan even geknipt worden. Misschien dat de mensen een kaarsje hebben het pleksels er al van afdoen. Want anders zit je daar te klommelen. En dan zullen we ook plechtig het licht door de zuster eventueel laten dragen naar daar de kaarsestander. Het licht dat we van Dorpen hebben meegebracht. Om dat ook bij het vredeslicht van Banneux te zetten. Zo. Geert gaat dan met de kaars licht nemen. Ik zal u daar zelfs toe uitnodigen om dat ook te doen. Dit zal nu in stilte gebeuren, maar daarna zullen we dat met muziek opzetten, zodat het is voor de technici. Dus, goed. Goede vrienden, laten we in dit moment van verbondenheid zijn. Bidden om het licht van Gods vrede voor alle volkeren hier samen. En hier samen zijn in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Goede vrienden, hier op deze centrale plaats in Banneux, in de boodschapskapel, zijn we verzameld, in gedachten en in gebed verenigd met velen die een offer moeten brengen. Niet naar hier kunnen komen om te bidden, om Maria en haar zoon te ontmoeten, om in vrede samen te zijn hier. Die vrede hebben we hier gebracht, vanuit Tongeren, de basiliek, waar het vredeslicht van Bethlehem altijd nog gebrand heeft, willen we nu ook dit vredeslicht brengen, kort bij de kaars van het vredeslicht hier van onze lieve vrouw van alle naties.
Heer, in de schaduw van dit vredeslicht ontvangen jaarlijks heel veel pelgrims licht en vreugde, moed en kracht om na de bedevaart weer een jaar verder te kunnen gaan. Laten we zingen dat ook het licht in ons hart mag blijven branden, in ons leven en in de wereld. Een tiental mensen onder ons willen nu het vredeslicht gaan nemen in een klein kaarsje, dat we in deze processie willen gaan verspreiden over dit hele heiligdom en telkens bidden voor groepen en mensen die in nood zijn. Zo zijn we met de wereld verbonden en zo willen wij dit vredeslicht ook brengen als op een symbolische manier over heel de wereld. Geert zal deze vredeslichtjes aansteken. Wij willen bidden tot God onze Vader, schenk ons en ons allen de kracht om het licht uit te dragen, uw vredeslicht, over dit heiligdom, over de huiskamers waar we nu op digitale wijze verbonden zijn met vele mensen. Laat het licht branden in ons hart, dat we kleine vredeslichtjes mogen zijn, die vanuit ons hart Christus vrede, Christus blijde boodschap uitdragen over heel de wereld, dat zijn licht overal mensen mogen verheugen, overal mensen mogen blij maken, overal mensen mogen opwekken, omdat wij weten en geloven dat we allen eens mogen delen in het eeuwige verrijzenislicht van Jezus Christus, onze Heer. Zo willen wij al lichtdragend onze processie beginnen, om rond te gaan hier naar de schone plekken van dit heiligdom. Goede vrienden, tussen twee drukke wegen, de weg van de dagelijkse jacht van hier naar daar en de weg van de pelgrim, biddend op weg zijnde naar de bron hier in Banneux, staat een galerij vlaggen. Ieder die hier komt, vindt wel een vlag, waaronder hij of zij wil staan. Alle naties, alle volkeren willen hier in stilte aanwezig zijn, als uitnodiging om even van weg te wisselen, van de drukte van het leven naar de kern van het leven. Het coronavirus nodigde ons daartoe allen uit. Ook zij die zichzelf blijven voorbijhollen, ook zij die het niet nodig vinden om af en toe tijd te maken voor wat wezenlijk, voor wat belangrijk is. Stilte, rust, aandacht voor elkaar, aandacht voor het goddelijke in onze wereld. Maria, we plaatsen hier het vredeslicht.
Moeder Maria, we willen hier bidden voor alle mensen die zichzelf voorbij hollen, op zoek naar geluk. Schenk ons allen de kracht om af en toe stil te staan bij het eenvoudige van het leven, het rustig wapperen van een vlag in de wind, het rustig kabbelen van het water in de bron, de stilte in het hart van ieder biddend mens. Schenk ons allen de durf om daar regelmatig, ook bij ons thuis in de drukte van het leven, tijd voor te maken. Laat ons allen een steun en een voorbeeld zijn voor hen die worstelen met een burn-out, die hollen achter het geluk van de wereld aan, die het niet meer zien zitten in dit leven. Laten wij bidden. Wij bidden u voor ons. Bidden wij dan nu samen het wees gegroet. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. We bidden het gebed van broeder Charles de Foucault. Een rusteloos zoekende soldaat, wetenschapper, ontdekkingsreiziger, op zoek naar geluk, tot hij God ontdekte. Zijn gevoel en verstand in de liefde tot God één werd en onder het vaandel van Christus wilde gaan leven. Vader, ik verlaat mij op u. Doe met mij wat gij goed vindt. Wat gij ook met mij doen wilt, ik dank u. Tot alles ben ik bereid. Alles aanvaard ik. Als u wil, maar geschiet in mij en in al uw schepselen. Niets anders verlang ik, mijn God. Ik leg mijn leven in uw handen. Ik geef mij aan u, mijn God, met heel de liefde van mijn hart, omdat ik u bemin, omdat het voor mij een noodzaak van liefde is, mij te geven, mij zonder voorbehoud op u te verlaten, met een oneindig vertrouwen, want gij zijt mijn Vader. Laten we nu samen op weg gaan naar de bron. Vuur en water, twee natuurelementen waar we niet zonder kunnen. Vuur, warmte, licht, water, zuiverend, levengevend, worden we hier samengebracht. Een kaarsje branden, we kunnen het thuis ook. Maar hier in Banneux, in Lourdes, in Heppeneert, Wiemersmeer of Koorstelkapelleke, het zegt ons meer. Net alsof we de warmte van Maria's moederhart voelen. Alsof we het licht op Jezus' boodschap anders zien. Ja, in Maria's nabijheid voelen we iets van Gods barmhartigheid. Moeder Maria, hier bij de bron willen wij ons tweede vredeslichtje plaatsen. Moeder Maria, wij willen hier bidden voor de vele mensen wereldwijd. Voor zij die door corona of ziekte gebonden zijn aan hun thuis, die niet op bedevaart kunnen. Dat ze in het licht van Gods liefde voelen dat mensen om hen bekommerd zijn. Dat ze zelf bron kunnen zijn van Gods warmhartigheid naar uw voorbeeld. Laten wij bidden.
En bidden wij dan samen een weesgegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen. En gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wij bidden het gebed van Monseigneur van Bruel, een Limburger, erebisschop van Kaga Bandora in de Centraal-Afrikaanse Republiek, schreef dit naar aanleiding van het heilig jaar rond de barmhartigheid. Goede God, Vader van barmhartigheid, tot u wil ik bidden in dit coronajaar om barmhartigheid. Ik zou zo graag mild zijn als Jezus, met de vinger in het zand schrijven en vergeven, in plaats van mensen met de vinger na te wijzen. Ik zou graag stil zijn als Jezus, kunnen leven vanuit een blijde inwendige rust, een vredevol mens zijn vanuit mijn gebed. Ik zou zo graag verontwaardigd zijn als Jezus, bij het zien van onrecht, mezelf daadwerkelijk ergeren aan zoveel onrecht, bij zonder voorwaarden inzetten voor waarheid en voor recht. Ik zou zo graag gegeven zijn als Jezus, onvoorwaardelijk, eenvoudig, uit een graag gedaan, mensen ontmoeten vanuit Gods goedheid die in Jezus is. Ik zou zo graag tactvol zijn als Jezus, delicaat, zoals bij de Samaritaanse en de Jacobsput, fijngevoelig als hij tegenover Maria Magdalena is en Zacchaeus. Ik zou zo graag genezend zijn als Jezus, helend en heilzaam aanwezig bij zoveel mensen die pijn hebben van binnen en van buiten. Ik zou zo graag meer op Christus gelijken, geroepen tot barmhartigheid en een zegen voor de mensen zijn. Amen. We willen u bidden op weg gaan naar de kapelletjes van de 7 smarten hier in België. In de winter van 1933 verscheen onze lieve vrouw hier aan de rand van het Armenbosje op zijn 10 minuten wandelen van het dorpje Banneux. Ze verscheen aan Mariette Bécaud, oudste kind van het gezin, waarvan de vader een werkeloze arbeider was en een ziekelijke moeder. Ze hadden 7 kinderen, ze behoorden tot de armste van de parochie. Ze waren eenvoudig en schonken weinig aandacht aan de godsdienst. Hier, aan de rand van de maatschappij, bij deze arme mensen, verscheen Maria. Zij wist wat het is smart en lijden te dragen in het leven. Daarvan getuigen de 7 smarten van Maria. Moeder Maria, we plaatsen hier het 3e vredeslichtje neer. Moeder Maria, wij willen hier bidden voor zoveel mensen die lijden, smart hebben, om zoveel waarover ze zelf geen macht hebben. U bent de juiste, geplaatste om hier bij de bron mensen op een goddelijke wijze nabij te zijn. Help ons allen onze roeping waar te maken, om zoals u medemensen nabij te zijn in allen zoeken, in hun pijn, in hun verdriet. Ook wij hebben maar één bron ten leven, Jezus' boodschap, Gods liefde. Help ons allen die eenvoudig zichtbaar, voelbaar en hoorbaar te maken,
Laten wij bidden. Wij bidden u, verhoor ons, Heer. En bidden we samen het weesgegroet. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen. En gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Bid veel, vraagt Maria hier aan Mariette. Monseigneur Schreurs schreef ooit een mooi gebed om dagelijks voor elkaar te bidden, voor God te noemen. God, Vader, Zoon en Heilige Geest, van u gaat alle leven uit, naar u gaat alle leven terug, van u, drie ene God, is heel ons bestaan. Wij zijn blij dat wij met velen in gemeenschap ons deel mogen bijdragen voor de opbouw van uw koninkrijk. Dankbaar en blij vernoem ik vandaag weer voor uw aangezicht allen die mee verantwoordelijkheid dragen, die het leven van uw kerk in ons bisdom mee begeleiden. Zegen ons allen die geschaard rond onze bisschop willen werken aan de verkondiging van uw evangelie in onze gezinnen. Geloofskernen, werkmiddels, scholen, jeugd- en dienstwerk allerhande. Kom onze onvolkomenheid te hulp. Vergeef onze misstappen. Help ons steeds de eerste stap te zetten naar verzoening, naar rechtvaardig handelen, opdat ons bisdom in het geheel aarde en plaats wordt van vrede en gerechtigheid, uw koninkrijk, waarin armen u en onze voorkeursliefde wegdragen, tot in de morgen van het eeuwige paasfeest bij u. Amen. We vervolgen onze gebedstocht naar het Ignatiuskapelletje. Ignatius van Loyola, een Spaanse soldaat in de 16e eeuw, raakt gewond aan beide benen en door gebrek aan ridderliteratuur las hij het leven van Christus. Hij bekeerde zich en stichtte de Sociëteit van Jezus, het leger voor Jezus, de Jezuïetenorde waartoe ook onze huidige paus behoorde. Hij heeft een visioen van Maria gehad. Net als haar wil deze orde ook doorheen Maria's voorbeeld de blijde boodschap bij de mensen brengen, telkens weer opnieuw. Vele religieuze ordes willen dit doen, in navolging van Maria, steeds weer verwijzend, zoals Maria naar haar Jezuszoon. Daarom zijn er hier ook vele kapellen van religieuze ordes. Maria's leven is een grote inspiratiebron om ook in onze kerk vernieuwing te brengen, mensen te laten kennismaken met Jezus' boodschap en te leven zoals de eerste christenen. Moeder Maria, ook hier willen wij een vredeslicht plaatsen. Maria, wij willen hier bidden voor roepingen. Voor eerst voor roepingen tot het christen zijn hier. Hier en nu, heel concreet, in de eenvoud van het leven van elke dag. Leven verbonden met elkaar, maar ook met God. Als biddend mens, als mens van goede wil, laten wij bidden. Wij bidden u voor ons, Heer.
En bidden we dan samen een wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen. En gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Op vele plaatsen in de wereld zijn op vraag van de heilige paus Johannes Paulus II, die in 1985 dit bedevaartsoord bezocht, gebedsgroepen ontstaan om te bidden voor roepingen. Met al deze groepen mogen ook wij ons vandaag aansluiten. Jezus, goede herder, geef elke parochiegemeenschap de nodige priesters en diakens, mannelijke en vrouwelijke religieuze, toegewijde leken en missionarissen, om een antwoord te zijn op de noden van de hele wereld, die gij bemint en die gij wilt redden. Sta onze herders en alle toegewijde mensen bij. Leid de stappen van hen die gij geroepen hebt en die zich voorbereiden op het gewijde ambt van priester en diaken of op het kloosterleven. Richt uw liefdevolle blik op zoveel jongeren die u genegen zijn. Roep hen om u te volgen. Leer hen begrijpen dat zij slechts u in hun roeping ten volle kunnen beleven. Op voorspraak van Maria, moeder en model van alle roepingen, vertrouwen wij u onze gebeden toe. Wij smeken u, ondersteun ons geloof en geef ons de zekerheid dat de Vader ons zal schenken, wat wij in uw naam vragen. Johannes Paulus II. Laten we onze gebedstocht verder zetten naar de Michaelskapel. Op nadrukkelijke wens van bondskanselier Konrad Adenauer werd in 1960 deze kleine kapel gebouwd, hier in het bos. Het is een kopie van een Mariakapel in Rheundorf. Daar verbleef Adenauer tijdens de Tweede Wereldoorlog, omdat hij afgezet was als burgemeester van Keulen. Iedere dag bad hij daar met de mensen van het dorp de Rozenkrans voor de krijgsgevangenen uit alle landen. Deze kapel hier heeft twee patroonheiligen. Michael, de patroonheilige van Duitsland, en Jeanne d'Arc, de patroon van Frankrijk. Alle pelgrims komen hier voor verzoening en vrede bidden. Hier is ook altijd het Allerheiligste uitgesteld voor de stille aanbidding. Sinds 2017 hangt hier een symboliek beladen kruis. Het metaal is afkomstig van het ijzeren gordijn. Moeder Maria, we plaatsen hier ook het 5e vredeslichtje neer. Moeder Maria, we willen hier bidden voor vrede. Op zoveel plaatsen in de wereld worden er ook nu nog draden en muren opgetrokken, scheidingslijnen gemaakt. Ook nu nog zijn er veel krijgsgevangenen van hun vrijheid beroofd. Ook nu worden politici afgezet omdat ze niet meedenken in het opgelegde regime. Ook nu nog sterven er duizenden mensen die grenzen willen oversteken naar een beter leven, naar vrede. Leer ons meer en meer bewust worden dat wij moeten leren delen om mensen op hun geboortegrond de kans te geven om gelukkig te leven. Laten wij bidden. We bidden dan nu samen het weesgegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u.
gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Vaak willen wij vandaag de voorpagina van de krant halen, of het hoofdpunt in het nieuws zijn. Maar dit is morgen oud nieuws. En dat wat blijft is niet het onrecht, de muur of de draad, maar wel de verbondenheid met Hem die aanwezig is in het sacrament. Laat me u zoeken, Heer, elke dag opnieuw, te midden der dingen, te midden der mensen. Laat me u zoeken, Heer, met volgehouden toewijding, met een vertrouwen dat nooit bezeert. Laat me u zoeken, Heer, die mijn Heer zijt en mijn God en alle vreugde overstraat, die elke pijn en strijd zinvol kunt maken. Laat me u zoeken, Heer, met al wat streeft. Laat me u vinden, Heer, diep in de stilte van mijn eigen wezen, mogelijk in elk mens dat gij mij laat ontmoeten. Laat mij u vinden, Heer, in de stilte van uw nabijheid, in uw gesproken woord, in het gebroken brood en in het sacrament, in uw vriendschap voor mij. Laat me u vinden, die bron en eindpunt zijt van mijn bestaan, gij die uit liefde mij tot liefde hebt gewekt. Laat me u vinden, Heer, heel spoedig en voorgoed. Laat ons nu biddend op weg gaan naar de kruisweg. De kruisweg hier in Banneux is gemaakt uit glasramen. Stappen uit Jezus leven, lijden en sterven. Telkens weer opnieuw anders. Verlicht door de zon of de maan. Maar steeds schenkt het ons Jezus in zijn pure zuiverheid. Licht doorlatend. Licht zijn voor mensen die met hem mee op weg willen gaan. Zij die mensen van vrede willen zijn voor tochtgenoten. Ongeacht achtergrond, afkomst, cultuur, religie, geaardheid, gewoon licht zijn, omdat ieder mens het waard is om bemind te worden. Moeder Maria, hier bij deze kruisweg plaatsen wij ons 6e vredeslicht. Maria, wij willen hier bidden voor zoveel mensen die hun kruis nu te dragen hebben. In navolging van Jezus, zij die hun kruisweg doen in de eenzaamheid van hun ziekenkamer, in de angst van het onderzoek, met de vele onbeantwoorde vragen, in de hardheid van hun gevangeniscel, in de kilheid van hun onbegrepen geschonken liefde, in de tranen van hun onverstaanbare gebeden, in de pijn van hun verlatenheid, in de honger naar een beetje menselijk begrip, in de onmogelijkheid van verstaan te worden, in de dorst naar menselijke herkenning, in de stilte van hun hart. Laten wij bidden. En bidden wij dan samen ons wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen. En gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Een gebed uit Campinas, Brazilië, kan ons helpen om tot gebed te komen, om onze wereldwijde broeder- en zustersband te verstevigen.
Alleen God kan het geloof geven, maar wij kunnen ook getuigen. Alleen God kan hoop geven, maar jij kunt vertrouwen schenken aan je broeders. Alleen God kan je liefde geven, maar jij kunt anderen leren beminnen. God kan vrede geven, maar jij kunt werken aan eenheid. Alleen God kan kracht geven, maar jij kan een ontmoeting ondersteunen. Alleen God is de weg, maar jij kunt hem wijzen aan anderen. Alleen God is het licht, maar jij kunt het ontsteken in de ogen van anderen. Alleen God is het leven, maar jij kunt het anderen het verlangen geven om te leven. Alleen God kan het onmogelijke doen, maar jij kunt doen wat je in je vermogen ligt. Alleen God is genoeg in zichzelf, maar Hij rekent ook op jou. Biddend willen we verder gaan naar de Albanese veldkapel. De schreeuw van Jezus aan het kruis, ik heb dorst, die de diepte van Gods verlangen naar de mens uitdrukt, doordringt de ziel van moeder Teresa en vindt in haar hart vruchtbare bodem. Verenigd met Maria, de moeder van Jezus, is het verzadigen van Jezus' dorst naar liefde en zielen het enige doel geworden van moeder Teresa's bestaan en werd de innerlijke kracht die haar zichzelf deed wegcijferen en haar haastig over de wereld liet rennen om te werken aan het heil en de heiliging van de armste der armen. Hier zijn vele veldkapelletjes en veldkruizen bij elkaar verzameld vanuit heel de wereld. Ze nodigen ons allen uit om verbonden te zijn met de armsten, de noodlijdenden, de verdrukten, vanuit het verleden, maar ook van het heden. Er staan ook heiligen tussen die ons heel concreet een weg tot vreugde en vrede aanbieden, zoals moeder Teresa. Moeder Maria, ook hier willen we een vredeslichtje plaatsen. Moeder Maria, wij willen hier bidden voor mensen die dorst hebben naar God. Voor mensen die zoals moeder Teresa van Calcutta teken willen zijn van Gods liefde, Gods aanwezigheid, Gods medelijden. En zo iedereen herinneren aan de waarde en de waardigheid van elk van Gods kinderen. Geschapen om lief te hebben en geliefd te worden. Laat ons zoals moeder Teresa zielen naar God en God naar zielen brengen. En Christus dorstlessen, speciaal naar hen die het meest in nood zitten. Naar hen wiens visie op God door pijn en lijden verduisterd is. Laten wij bidden. En bidden we dan samen het wees gegroet. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Vanuit de Bijbel kennen we de 10 geboden. Dat zijn 10 leefregels. Bidden kan je op vele verschillende manieren doen. En de heiligen gaan ons daarin voor. Wat kunnen wij, gewone mensen, doen om te proberen te leven als moeder Teresa? Of te leven volgens haar spiritualiteit?
Zij zegt ons dit. Liefde begint thuis. Begin je gezinsleden te beminnen en te dienen, je buren. Deel met de armen en noodlijdenden in je omgeving. Een lach, een woord, je tijd, je vriendschap, wat je bezit. Geef God, de grote anderen, een belangrijke plaats in je leven. Bid, overdenk en mediteer, aanbid. Zie Gods aanwezigheid in de mensen die je dagelijks ontmoet en behandel elk van hen als een kind van God. Verspil geen seconde van je tijd aan nodeloze en lelijke dingen. Leef volgens Gods richtlijnen voor het leven. Gods liefde is altijd aanwezig in je leven. Hij beminde je eerst en zal je altijd beminnen. We mogen nu op weg gaan naar de Sabbat. Shalom, vrede. We kennen het woordje wel. Het doet ons pijn als we in de vieringen dit niet mogen laten voelen. Of beter, we moeten creatief zijn om dit te laten voelen. Paneu kennen we als een Maria-oord. Maar het is meer. Er is plaats voor vrede. Dat is ons al duidelijk geworden. Maar ook voor jongeren. Hier is zo'n plaats waar jongeren terecht kunnen om in de schaduw van het heiligdom, in de schaduw van Maria, op een eigentijdse manier op zoek te gaan naar wat Jezus' boodschap, wat Maria's bezoek hier in Paneu voor hen kan betekenen. Zeker zal ze vrede brengen. Moeder Maria, hier bij de Shaban plaatsen wij het achtste vredeslichtje. Maria, wij willen hier bidden voor jonge mensen die in de wildernis van onze moderne cultuur moeten opgroeien. Vaak niet de tijd krijgen om zichzelf te kunnen worden en zijn, want er zijn zoveel dromen. Schenk hen uw vrede. Schenk hen uw Zoon en zijn blijde boodschap. Laten wij bidden. En bidden wij samen het wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen. En gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. We kennen wel de boekjes. Verliefd zijn is. Je zou nog veel meer boekjes kunnen schrijven over christen zijn is. Gewoon omdat we leven verbonden met God die liefde is. Christen zijn is iedere morgen ons hart opnieuw openen voor het evangelie. Is dagelijks biddend God in ons laten werken. Is anderen aanvaarden en hen door onze attenties bemoedigen en bevestigen. Is onze levenstaak een creatieve touw vervullen. Is tevreden leven en vaak vrede stichten. Is opkomende jaloersheid door blijheid vervangen. Is grootmoedig kritiek verwerken als correctie op ons gedrag. Is God en onze medemensen dikwijls om vergeving vragen. Is belangstellend rondom ons kijken en jongeren jong laten zijn. Is geschiedenis begrijpen en voortbouwen in eigen stijl, op het werk van die ons zijn voorgegaan. Is 's avonds onze ogen sluiten in een sfeer van dankbaarheid. Is steeds meer geloven, mateloos beminnen en daarom rustig blijven hopen.
Laten we nu biddend op weg gaan naar de hospitaliteit. Ik kom het lijden verlichten, benadrukte de maagd der armen bij de bron. En al vlug kwam er een stroom pelgrims op gang. Gezonde mensen, zieken, mensen met een beperking, om Maria in Banneux te ontmoeten. Zo ontstond de noodzaak om deze mensen te kunnen ontvangen. Er werd een hospitaliteit gebouwd, waar allen welkom waren. Voor meerdere dagen kan men hier verblijven, samen onder één dak, met de aangepaste mogelijkheden van deze tijd om het lijden van mensen te verzachten, om elkander te ontmoeten, om vriendschap te stichten, om vredig samen te leven. Geïnspireerd aan Jezus' boodschap, uitgenodigd door Maria's woord, komen ook hier 3 keer per jaar pelgrims van ons bisdom samen in een triduum en 3-daagse om een stukje gehoor te geven aan Maria en het evangelie in praktijk om te zetten. Moeder Maria, we plaatsen hier een vredeslichtje neer. Moeder Maria, wij bidden hier voor zoveel pelgrims die deze dagen hier niet kunnen terugtoeven. Schenk gij hen allen een verbondenheid doorheen de schakels van de rozenkrans, doorheen de woorden van het wees je goed, doorheen de aanroeping van uw naam. Laten we bidden. Wij bidden u, vergroot ons. En bidden we dan het wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen. En gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Hier in Banneux kent men een mooi aanroepingsgebed, dat heel de boodschap van Maria aan Mariette samenvat. Maagd der armen, leid ons naar Jezus, bron van genade. maagd der armen, Red de naties, maagd der armen, sterk de zieken, maagd der armen, verlicht het lijden. maagd der armen, Bid voor ieder van ons. maagd der armen, Wij geloven in u. maagd der armen, Geloof in ons. maagd der armen, Wij zullen veel bidden. maagd der armen, Zegen ons. maagd der armen, moeder van de Verlosser, moeder van God, wij danken u. Goede vrienden, laten we nu biddend opgaan naar de verschijningskapel. Hier aangekomen in het hart van Banneux, waar het begon op 15 januari 1933. Rond 19 uur kwam Maria duidelijk naar Mariette Pecot met een boodschap. Een boodschap die velen raakt, ook nu nog. Een boodschap die vrede brengt. Mogen die vrede ook ons verwarmen. Mogen die vreugde ons licht schenken. Mogen die boodschap ons geloof vernieuwen. Moeder Maria, wij plaatsen hier ons 10e en laatste vredeslichtje. Maria, wij willen hier bidden voor al onze intenties die ons worden toevertrouwd. Voor de intenties die wij mee naar Banneux of Lourdes zouden nemen. Voor al de intenties die er leven in ons hart.
voor de intenties van onze paus en onze bisschoppen, voor de intenties van onze geloofskernen en pastorale eenheden, voor allen die ons gebed nodig hebben. Laten wij bidden. En bidden we dan samen het wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen. En gezegend is de vrucht van het lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en het uur van onze dood. Amen. Monseigneur Kerkhofs, de toenmalige bisschop van Luik, schreef tijdens de verschijningen, na een lang onderzoek of de verschijningen wel echt zijn, een mooi gebed. Dat hij bad bij de kerkelijke erkenning van dit gebeuren hier op deze plaats. Maria, maagd der armen, ge zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is God, onze hemelse Vader, die zo goed was u naar ons te zenden. Wat gij steeds voor ons geweest zijt, dat blijft ge en zult ge steeds blijven, voor allen die, zoals wij, en nog inniger dan wij, in u geloven en tot u bidden. Ge wilt geheel voor ons zijn, zodat gij u in Banneu hebt doen kennen, de trouwe dienares van de Heer, de moeder van de Verlosser, moeder van God, de zorgvolle moeder van ons allen, machtig en vol goedheid als geen ander, die van de armen en van alle mensen houdt, de zieke sterkt, het leed van uw kinderen verzacht en de mensheid redding brengt, de koningin en moeder van alle naties onder ons verschenen, om allen die zich door u laten leiden, te brengen naar de bron van eeuwig leven, naar Jezus, Gods veelgeliefde Zoon. Maagd der armen, wij geloven in u. Gelooft gij in ons? Amen. Lieve vrienden, laten we allen ons gebed hier en thuis samenvoegen in het mooie gebed dat Jezus ons geschonken heeft. Bidden we samen: Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijkdom, uw misschien wel basis ons geef ons tegen ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, zoals wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verwarring, maar houd ons van kwaad. Als ons hart verhard is, mogen de verrezen Heer ons zegenen met zijn zachtheid. Als ons hart verbitterd is, mogen de verrezen Heer ons zegenen met nieuwe hoop. Als ons hart vermoeid is, mogen de verrezen Heer ons zegenen met nieuwe moed. Als ons hart bedroefd is, mogen de verrezen Heer ons zegenen met zijn troost. Als ons hart gekwetst is, mogen de verrezen Heer ons zegenen met zijn tederheid. In de naam van de Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. Als een lichtzuil ging God zijn volk voor. Als een licht verlicht hij onze weg. Mogen hij steeds wegwijzer zijn op ons levenspad. En dat wij nooit mogen twijfelen aan zijn leidende hand. Wij nodigen jullie dan ook graag uit voor de afsluitende Eucharistieviering morgen.
de laatste dag van onze online bedevaart. Hopelijk mogen wij jullie dan ook ontmoeten in Molenbeersel. Tot morgen.